Wordt dit dan de grote doorbraak voor Marcel? Gaan we. Geen goedenavond. Ah, die mag mij er niet afzingen. Kom op, jongens. Volhouden, volhouden. Goedenavond. Ik hoor een ras-echte Amsterdammer. Een hele echte. Ik kan er ook niets aan doen. Je bent ermee geboren, hè? Maar wat ga jij vanavond zingen voor ons? Ja, dat is heel leuk. Dat is André Verdaan. Willoughby! Willoughby! Deze persoon heeft natuurlijk ook mooie nummers gezongen. En één daarvan is mijn allergrootste fan. Ah. We hebben al gehoord dat je zelf een flink aantal fans hier in de zaal hebt. Wie is jouw allergrootste fan? Mijn allergrootste fan is mijn vader. Ja? Die staat achter. Die heb ik niet in de zaal gelaten, want anders zou hij een traantje laten springen. Ah. Ja. En de andere die zit erboven 2 jaar geleden, dus... Doe het voor haar en doe het voor je vader. Dankjewel. Kom aan. Handen weg bij die knoppen. Hij was mijn allergrootste fan, ik weet het zeker. Oh mooi. Er was geen betere komiek voor hem dan ik. Maar ach, wat wil je, was tenslotte mijn eigen vader. Aan mijn succes twijfelde hij geen ogenblik. Oh, dit is balen. Dit is balen. Hij is vergeten. Hij is vergeten. Pak hem op nu, pak hem op, pak hem op, pak hem op. In het publiek was mijn moeder en mijn vader. Ik geef het toe, aan hun kritiek had ik niet veel. Maar toen ik ouder werd en mijn publiek zag groeien, zat weer mijn vader. Ik, jongens, ik ben eruit. Het spijt me, het spijt me. Lieve mensen, dit was het voor mij. Laat hem overdoen. Was je te geëmotioneerd om te zingen nu? Was dat het? Ja, het was ook niet de bedoeling dat ik over mijn moeder begon. Dus ik wou het leuk houden. Maar het zijn de emoties. Ja. Nou, ik heb echt de afgelopen jaar een heel zwaar jaar gehad. Ja? Nou, van mij mag hij nog een keer opnieuw, hoor. Ja. Moet je even een slokje water of iets? Zet hem op. Hij gaat het over doen! Hij was mijn allergrootste fan, ik weet het zeker. Er was geen betere komiek voor hem dan ik. Maar ach, wat wil ik? Het was beslokt mijn eigen vader. Aan mijn succes twijfelde hij geen ogenblik. Als kind al speelde ik zo graag dat ik artiest was. Hij is nu heel bang, hij is zo bang nu. Ja. En het publiek was mijn moeder en mijn vader. Ik geef het toe aan hun kritiek. Nee, ik ga het zo niet doen. Als ik een première van de show had, in Rotterdam of in Den Haag. Maar hij pakt zichzelf op. Dan zei hij graag tussen neus en lippen weg tegen mensen dat hij de vader was, de vader van André. Gelukkig heeft hij nog wat jaren kunnen zijn. En dat is iets waar ik bijzonder blij om ben. Want op de dag, ik zou het nooit vergeten, dat ik hem verloor mijn allergrootste fan. Prachtig stemgeluid. Ik denk dat je heel erg trots mag zijn. En ik denk dat jouw vader die erachter staat heel erg trots op jou is. En dat je moeder die uit de hemel neerkijkt ook heel erg trots is op jou. Je hebt het gedaan, het was heel emotioneel. Maar je mag trots op jezelf zijn. Dank je. De man met de warmste stem. Kijk, wel met de warmste stem. Prachtig, sorry. Hij is je allergrootste fan, hoor. Ja. Thank you.
Het zat er gewoon niet lekker in. Het zat niet lekker, nee. Ik kan er niet bij halen, dus het is heel jammer, maar ik hoop dat ze het wel gehoord hebben. Wat denk je zelf? Iedereen kan horen dat je een prachtig warm stemgeluid hebt. Ja. En dat heeft, ja, dit kan gebeuren. Dit zijn helaas de dingen die gebeuren. Dat gebeurt dus allemaal. Het is jammer. Alleen lekker. Maar, het had lekker geweest op een ander moment. Ja, absoluut. Niet op dit.